Dan geef ik nu het woord aan mevrouw Van Torenburg namens het CDA voor haar vraag over het lastigvallen van 55-plussers door oplichters. En de vraag is gericht aan de minister van Justitie en Veiligheid, die ik ook van harte welkom heet. Mevrouw Van Torenburg. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, het zijn eigenlijk allemaal bedroevende berichten waar we vandaag in dit mondeling vragenuur over spreken. Ook waar ik nu met de minister van Justitie over wil spreken, gaat daarover. Wat blijkt namelijk, dat is dat ruim een kwart van onze senioren het slachtoffer blijken te zijn van hele gewiekste babbeltrucs. 1/5 blijkt ook daadwerkelijk te zijn opgelicht. Dat volgt uit een onderzoek van KBO-PCOB, de Katholieke Bond Ouderen en de Protestant Christelijke Bond van Ouderen. Die hebben een onderzoek gedaan onder ruim 1300 senioren van 55 jaar en ouder. En hele trucendozen blijken te zijn opengetrokken, want niets is die oplichters te gek. Er was zelfs een bende actief, voorzitter, die bloed kwam afnemen bij kwetsbare ouderen en uiteindelijk roven ze het hele huis leeg. Er is een bende actief op bloed, maar er zijn veel meer bendes actief. Heel schrijnend, wat vooral ook heel schrijnend is, is dat oudere mensen niet eens aangifte durven te doen, omdat ze zich zo verschrikkelijk schamen dat ze erin getuind zijn. Eigenlijk zijn ze daardoor twee keer het slachtoffer. En we kunnen niet vaak genoeg tegen al deze ouderen zeggen: doe alsjeblieft aangifte. Maar ze durven het niet en het blijkt af en toe ook heel erg moeilijk te zijn om aangifte te doen, want ook dat moet allemaal bijna weer via internet. Hulde voor KBO-PCOB dat ze proberen mee te werken aan een oplossing door senioren weerbaarder te maken. Weerbaarder tegen oplichters aan de deur of via de telefoon of via internet. De organisatie geeft trainingen en heeft zelfs een app ontwikkeld waarmee mensen kunnen oefenen. Maar de vraag is wel vandaag aan deze minister: wat gaat het kabinet doen om deze mensen te helpen? Hoe gaat het kabinet zij aan zij strijden om ervoor te zorgen dat mensen niet vaker slachtoffer worden, maar ook om ze recht te doen wanneer ze slachtoffer zijn geweest? Dan geef ik nu het woord aan de minister. Voorzitter, het is heel belangrijk dat de ouderen weerbaar zijn tegen internetcrime. En dus ook tegen die vermaledijde babbeltrucs. Fysiek, maar ook mentaal. Ik heb daarom een jaar geleden ongeveer de motie van uw lid Krol omarmd, met algemene stemmen in uw Kamer ook aangenomen, om eraan te werken dat we ouderen helpen om in algemene zin meer weerbaar te worden tegen die internetcriminaliteit en al die trucs die daarmee gepaard gaan. En hen daar ook handvatten voor te bieden. Dat heeft er begin dit jaar in ieder geval ook al in geresulteerd dat we een voor de ouderen speciale veiligheidstiendaagse hebben georganiseerd. Waar ik ook zelf niet alleen een opening heb gedaan, maar ook met de ouderen in gesprek ben gegaan met: wat zijn de problemen die u tegenkomt en wat kunt u daar nou het beste tegen doen om daarvan weg te kunnen blijven. Daarnaast heeft mijn ministerie ook de financiering mogelijk gemaakt van een virtuele weerbaarheidstraining die de al genoemde organisatie KBO-PCOB samen met de Vrije Universiteit heeft ontwikkeld voor ouderen. We hebben ook waaronder in april jongsleden publiekscampagnes geïnitieerd. En dan komt het toch nog steeds voor dat deze schrofterige, want dat vind ik als het gaat om oudere mensen, ja, methodes gehanteerd worden. Voorzitter, nog heel kort. In het Nationaal Platform Criminaliteitsbestrijding, wat ik heb samen met het bedrijfsleven in de financiële wereld, zal dit de eerstvolgende keer ook op het programma staan. Hoe kunnen we daar nou ook meters maken op dit onderwerp? Verder is het ook een onderwerp van gesprek in het criminaliteitsoverleg met de internetbedrijven en in mijn brief ten slotte aan uw Kamer van 15 november. Maar dat, daar heb ik en nu de antwoorden op de vraag uitgewerkt. Ja. En dat zijn de antwoord op de vraag is, voorzitter. Oh, okay. Het kabinet doet dus het nodige en terecht dat er aandacht voor wordt gevraagd. Mevrouw Van Torenburg. Voorzitter, ik wil altijd meer. En ook nu weer. En ik zie wel dat het minister heel erg goed bezig is om te kijken hoe hij ervoor kan zorgen dat mensen weten
hoe ze alert moeten zijn. Maar toch, zo'n onderzoek geeft toch wel aan dat we nog een stap extra moeten doen. Ik wil daarom toch aan de minister vragen. Hij zegt, er zijn voorlichtingscampagnes gaande. Ik spreek met ouderen die ze eigenlijk nog niet zo herkennen. Dus ik zou toch willen vragen, kunnen we niet veel meer, misschien nog meer op televisie, nog meer op allerlei manieren, proberen mensen voor te lichten. Wat kunnen ze eraan doen om te voorkomen dat ze worden overrompeld, dat ze in trucs worden betrokken. Maar ook aan de andere kant, misschien met nog meer organisaties samenwerken, met KBO-PCOB, nog een extra stap zetten om ervoor te zorgen dat iedereen weet, pas op, maar ook vooral dat men de wijkagent bijvoorbeeld kent. Dat blijkt ook wel heel erg gevoelig te liggen. Mensen moeten via internet aangifte doen, durven dat niet, kennen hun eigen wijkagent niet. Dus kan de minister toch kijken hoe hij voor deze bijzonder kwetsbare groep net nog een klein stapje extra zet in voorlichting, een grote campagne om ervoor te zorgen dat deze oudere mensen niet het slachtoffer worden. Vervolgens, voorzitter, de minister wees al even op acties ook vanuit de Kamer. We hebben als CDA zelf een heel traject gehad, een nota aangeleverd over internetoplichting. Daar staat in antwoord daarop kort geleden nog dat de minister in gesprek is met banken. Ik zou ook eigenlijk wel graag willen weten, wat is daar nou de uitkomst op dit moment van? Is dat gesprek al afgerond? Want vaak zijn het ook financiële afwikkelingen nog, waar banken eigenlijk ook niet hun medewerking aan zouden kunnen verlenen. Of ervoor zouden kunnen zorgen dat mensen inzicht krijgen in wie hen heeft opgelegd om daadwerkelijk ook achter oplichters aan te gaan. Dus nog op twee punten concrete vragen. Kan er niet toch nog een extra stap worden gezet om die voorlichtingscampagne duidelijker, nog meer over het voetlicht te brengen? En wat zijn de uitkomsten van de overleggen met de banken? Voorzitter, nou dat die extra stappen, en ik benadruk, het is niet altijd zo dat ik op een verzoek van mevrouw van Toornburg zegt meer. Ik ga ook meer doen, want er zijn ook wel eens momenten dat je moet zeggen, maar we doen echt al het wat kan. Maar ik wil hier wel zonder meer van zeggen, ook gezien de kwetsbaarheid van die groep. In eerste plaats zal ik ook bij de komende veiligheidstiendaagse als een thema aansnijden, het punt van de wijkagent. Want de aangifte, heb ik eerder in uw Kamer gezegd, moet voor kwetsbare groepen altijd optimaal toegankelijk zijn. En dat trek ik me aan. Ik zie dat daar soms toch dingen in gebeuren die niet optimaal zijn. Dat thema gaan we dit jaar naar voren brengen, dat is één. Twee, we zullen ook in dat kader, zeker wil ik hierbij toezeggen, met een nieuwe publiekscampagne komen. Derde punt van de banken wil ik nog benadrukken. Ik heb de banken vorig jaar gezegd dat we natuurlijk toch wel allemaal onze verantwoordelijkheid moeten nemen op dit punt. Dat heeft er inmiddels toe geleid dat de samenwerking tussen de banken en het landelijk meldpunt internetoplichting is uitgebreid. En dat er ook nu een samenwerking is binnen de Electronics Crime Task Force. En de banken zijn daar nu, hebben echt een stap naar voren gezet. We moeten nog kijken of dat, maar dat kan ook ter gelegenheid van die nieuwe veiligheidstiendaagse in het voorjaar van 2020, of dat ook echt meters gaat opleveren. Maar ik wil heel duidelijk wel gezegd hebben, dit is een kwetsbare groep waarvoor u mij altijd een extra meter kan vragen. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Van Toornburg. De heer Van Nispen namens de SP. Voorzitter, met een babbeltruc oudere mensen geld aftroggelen. Heel veel laffer kom je het denk ik niet tegen. En als we weten dat dit zo'n groot probleem is, 1 op de 4 ouderen krijgt hiermee te maken. En als we weten dat slechts heel weinig mensen hiervan aangifte doen, omdat ze zich schamen, wat natuurlijk niet nodig is, want het is gewetenloos tuig dat geld aftroggelt. Maar we weten, heel veel mensen doen geen aangifte, want ze schamen zich hiervoor. Dan zou ik graag aan de minister willen vragen, laten we niet wachten totdat er aangiftes worden gedaan en laten we niet alleen maar inzetten om deze mensen weerbaardig te maken, maar laten we actief op zoek gaan naar die criminelen die dit doen. Wat zijn de inspanningen van de minister op dat gebied? En wat zijn de inspanningen van de minister om die wijkagenten weer meer zichtbaar in die wijk aanwezig te laten zijn, zodat mensen die lieden rond zien lopen of die benaderd zijn, zodat die ook opgepakt kunnen worden? De minister. Voorzitter, ik ga, als u dat goed vindt, dat niet hier allemaal cijfermatig op een rij zetten. Dat is in mijn brief van 15 november gebeurd. En daarin ziet u dat er ook echt wordt ingezet, extra door politie en OM, op deze, laten we ook heel eerlijk zijn, moet ik eerlijk zijn, toenemende cybercriminaliteit. Want daar zijn deze babbeltrucs een belangrijk onderdeel van. We hebben die Electronics Crime Task Force opgezet en gezegd tegen de diverse sectoren, we moeten hier
inderdaad ook op het punt van de betalingen. Veel meer kijken wat we kunnen doen. Een voorbeeld daarvan, wat in ieder geval bereikt is, is een samenwerkingsverband met marktplaatsen en aanverwante bedrijven over het door die bedrijven eerst nog op een extra controle zetten van gewenste betalingen, zodat mensen nog een extra controlemoment hebben. Maar ik geef onmiddellijk aan u mee, voorzitter, dat wat de heer Van Nispen zegt, hier moet ik veel actiever en alerter zijn dan bij andere groepen in de samenleving, omdat die weerbaarheid alleen, daar kunnen we het niet van hebben, juist als een groep minder weerbaar is, moet je het ook hebben van de extra maatregelen. Ja. En ik zeg ook echt toe, daar zijn we ook vanuit mijn departement met de politie en het Openbaar Ministerie ook steeds mee bezig om dat aan te scherpen. Ja, mevrouw Van Torenburg. Ja, voorzitter, ik heb natuurlijk net een vraag gesteld, maar nu ook de minister van Binnenlandse Zaken is binnengekomen, voel ik toch de behoefte om nog iets extra's te zeggen. Dat is namelijk dat wij zien dat mensen steeds meer worden gedwongen om via internet hun handelingen te verrichten. Ik weet dat ook de minister van Binnenlandse Zaken dat wel omarmt, maar ook terughoudend is, omdat mensen altijd nog wel contact moeten kunnen krijgen. Maar ik wil juist het kabinet oproepen om hier heel specifiek naar te kijken. Want als we mensen nog meer dwingen alles via internet te doen, dan worden ze nog kwetsbaarder, want niet iedereen kan dat aan. En dan gaan ze een beetje proberen het op internet te doen. Ja, en dan zwemmen de haaien binnen via hacking, via phishing. Dus ook daar extra aandacht voor. Dit is meer eigenlijk een oproep aan het kabinet. Ja, maar voorzitter, kort ik begrijp reageren. Heel kort, zo kent u mij. Maar hier speelt een beetje een tegenstrijdige beweging. Want aan de ene kant zie ik het als mijn persoonlijke missie om kwetsbare groepen, en met name ouderen, beter weerbaar te maken ten aanzien van dat internet. Ze willen dat graag gebruiken, dus dan moet ik ze ook niet gaan zeggen, blijf er nou uit de buurt. Aan de andere kant wil ik wel hardop zeggen, de mensen die daar echt heel slecht mee kunnen omgaan, die moet ik extra aandacht geven bij bescherming tegen die groepen. Dank u wel.